Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. No hoor not loop, tambripi no srefi. Una de Westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Goedendag, het is tijd voor een nieuwe aflevering van Tori Taki bij Cultura TV. Het debuut is geweest, Letitia Vriester was hier en het was een hele happening. En dat betekent dat we heel snel verder moeten en ook heel snel weer iemand moeten zoeken die de volkeren bezig kan houden, die het nieuws brandend en verlangend en prikkelend kan brengen. En ik heb hem gevonden. Hij zit hier naast me. Hij luistert naar de naam Jin Sanchez. Hij is adviseur bij een van de organisaties in Nederland die zich bezighouden met de Marrons. En in het bijzonder gaat het nu om een wet, een raamwet wel te verstaan, genaamd de collectieve rechten voor inheemse en tribale volken. Ik heb Jin uitgenodigd om hier zijn licht op te laten schijnen. Jin, welkom bij Cultura TV. Dankjewel, dankjewel. Ja, ik wilde graag wat vertellen over de wet. Die wet gaan we helemaal goed behandelen op de Dag der Marrons. Dat is het tweede Marron Symposium in Haarlem. Er komt een jurist van Suriname om zeg maar, de technische dingen en zeg maar, even de breedte en de diepte van de wet te behandelen. Maar waar ik het graag over wil hebben, die wet die heeft natuurlijk een uitwerking. Die wet wil wat regelen. En ik wil graag met de luisteraars en met jou, als ik jou mag zeggen, wil ik bespreken van God, we komen ergens vandaan. Iedereen weet een beetje hoe het in het binnenland gaat. We zijn altijd ondergeschoven kindje geweest. Onderwijs altijd achterstand. Zorg altijd achterstand. Werkgelegenheid moeten ze naar Paramaribo bij wijze van spreken. Dus daar komen we vandaan. Daar wilde ik het even over hebben. Maar vooral, stel dat die wet
volgende maand of over een paar maanden in het assemblee goedgekeurd wordt, dan krijgen de Marons, de Maron-gemeenschappen krijgen bestuursrecht en die krijgen ook beheersrecht over het systeem. En ik wilde graag met de Marons in Nederland, maar ook in Suriname bespreken, zijn de Marons er klaar voor? Hè? Want we hebben nu het traditioneel gezag met de Gramman, de Capitaine, de Basha's. Is dat bolwerk krachtig genoeg om straks de Marons in algemeenheid te vertegenwoordigen aan tafels over de leefgebieden, over hoe ze met de concessies die in de leefgebieden afgegeven zijn door de regering, aan derden dus, hoe ze daar aan tafel gaan zitten. En nou ja, goed, dus dat wilde ik graag even samen met jou en met de luisteraars bespreken. We zijn dus bij Cultura TV, goed bekeken in Suriname. En ook hier in Nederland hebben we natuurlijk de Surinaamse gemeenschap. En dat betekent dat we ze een beetje moeten helpen stap voor stap dingen te brengen. En het eerste wat ze gaan willen weten is Sumanama Dati. Dus Jin, ik heb begrepen, eigenlijk Inama Kondrema ook toe. Ja, mijn naam is Kondrema. Mijn liep vanaf 9 jaar, tanga 18 jaar, 18 jaar. Ik ga naar Skoro drappen en daarom mi ati brontje zo van Atori Wakano in Suriname en zit Atori disbon. Je hebt nog steeds een hele verfijnde uitspraak en dergelijke. Dus dank ook dat je die moeite ook neemt om op die manier te communiceren. En wat ik heb begrepen in de werken van jou is, je hebt een buitengewone passie ontwikkeld. Je zegt net al heel mooi, hè, voor de Marons in het bijzonder. Kan je ons meenemen in hoe is die passie tot stand gekomen? Ja, nou kijk, eigenlijk ook een beetje een soort van schuldgevoel. Hè? Als je in Suriname woont, ben je in Paramaribo, je gaat naar school. Ik had ook een paar inheemse vrienden, dus dan ging ik op de Brommer als we schoolvakantie hadden naar Bigipoika. En je ging daar, je zette je hangmat neer en je genoot en je ging weer weg. En later, toen ik hier was, zat ik wel te denken, is eigenlijk ook wel een beetje raar. He, dus dat je daar naartoe gaat, je strijkt daar neer, je hebt plezier, je gaat weg. Maar de mensen hebben eigenlijk niks. En je ziet eigenlijk dat decennia lang, dus het is niet alleen na de onafhankelijkheid, maar zeker ook voor de onafhankelijkheid, was de welvaartdeling in Suriname was scheef. Het ging eigenlijk altijd naar Suriname, een beetje naar Nikeri, dat is ook een grote stad. En het binnenland, nou, tot nu toe, weinig onderwijs. Als er een school is, hebben ze weinig faciliteiten. De leraren willen daar geen les geven, want ze willen liever in Paramaribo zitten. Nou, ik schud het even uit de mouw, maar het zijn allemaal dingen die bekend zijn bij de Sranamans. Ook de Sranamans in Nederland. En hoe kunnen we nu met die kansen die geboden wordt, want in die wet staat ook dat er een overgangssituatie is. Dus met andere woorden, in de leefgebieden die nog wel geformuleerd moeten worden, dat is ook dus één ding. Wat zijn de leefgebieden? Tot welke Maron-groepen behoren die? Is er overlap of is het netjes gescheiden? Nou, dat moet allemaal op papier komen. Maar vooral dat de concessies die nu uitgegeven zijn, dat er met die mensen binnen een jaar gesproken moet worden over van welke concessie heb je? Laten we even als voorbeeld goud nemen. Hè. Een bedrijf heeft een goudconcessie. Hoeveel goud wordt er per dag, per maand, per jaar weggehaald? Wordt dat wel gemeld bij de regering voor belastingen? En op welke manier gaat dat ten goede komen van de Maron-gebieden die daar nu bestuursrecht en beheersrecht hebben? Dus dat het eerlijker verdeeld wordt, voel ik. Eerlijker verdeeld wordt en eigenlijk wat ik wel belangrijk vind is dat ze nu ook vanuit de grondwet, vanuit de wet, een positie krijgen, ook een titel krijgen om op gezette tijden te praten met mensen die een concessie hebben gehad. En want vroeger was het zo van, ik heb een concessie, zei je tegen me. Met Rokadjassa en zo. Dus nee, nu is het zo van, is het voor het aftikken van de wet, dan moet je ook gaan praten. En is het daarna, dan moet je ook praten en dan heeft het net even een andere insteek. Maar bottom line is dat de Maron-groepen op dat grondgebied met de derde die een concessie hebben of rechten hebben gekregen,
moeten gaan praten over hoe gaan we dat doen. En sterker nog, ik denk dat als ik het goed gelezen heb en ze komen er helemaal niet uit, dat de Marons ook kunnen zeggen, wij willen dat eigenlijk niet. En dan moeten er wel hele grondige dingen zijn. Maar bijvoorbeeld op de manier zoals nu goud gewonnen wordt in Suriname, is vroeger in ieder geval, ik denk nu nog steeds, wordt er veel kwik gebruikt. Nou, iedereen weet wat dat met het milieu doet. Ik kan me voorstellen dat als je in dat gebied baat, wast, je eten kookt, dat je dat eigenlijk wil gaan remmen of tegenhouden. Zodat het zuiver blijft. Zuiver blijft of dus dat de schade beperkt wordt. En dus ik wil eigenlijk de mensen oproepen, laten we kijken waar we elkaar kunnen vinden. En ik zeg voor het gemak even, ik doe net even alsof ik ook een Maron ben. Ik weet niet of, Je bent in ieder geval verbonden. ik weet niet of de mensen dat leuk vinden, maar ik wil in ieder geval wel oproepen van probeer elkaar, ook als verschillende Maron-groepen, elkaar te vinden. Zodat je straks een vuist kan maken en ook, zeg maar even, dat bestuursrecht en dat beheer op een goede manier kan uitrollen. Kijk, we moeten even wat gaan neerzetten, hè? Want jij weet waar je het over hebt. Je bent adviseur. Er is een organisatie in Nederland, je zegt het net mooi. Op 10 oktober wordt er een symposium georganiseerd, Ja. Dag van de Marons. Ja. En jij bent adviseur bij die instantie. Wat houdt jouw rol daarin? Ja. Dus die stichting is van Mayong. Mariska de Jong, die is daar directeur-bestuurder van. Vorig jaar hebben we de eerste stap gezet in Haarlem naar de eerste Maron Symposium. En we gaan 10/10, komende dag der Marons, gaan we ook weer een tweede symposium organiseren. En dan komt, als het goed is, Patricia Meulenhof als zeg maar even, jurist die verbonden is bij het samenstellen van deze wet. Die komt een lezing geven en aangeven van nou, wat regelt deze raamwet? En wat wordt in die raamwet nog genoemd, wat nog verder onderzocht moet worden, geformuleerd moet worden, of dat soort dingen. En dat gaan we dus 10/10 gaan we dat gebeuren. En ik heb aan Mariska gezegd, ik zou je graag willen hebben. Mariska heeft gezegd, van, nou, word mijn adviseur. Dus zeg maar even, wat we dan nu na 10/10 doen, is dat we het zo goed mogelijk neerzetten, zodat de mensen geïnformeerd worden, maar ook kunnen meepraten en input kunnen geven waar zij kanttekeningen zien, waar zij eventueel vraagtekens over hebben. En het leuke ervan is dat we 12/10 het ook in Brussel een klein beetje door. Daar gaan we het doen bij de ambassade in Brussel, de Surinaamse ambassade. En hier, 10/10, doen we dat in de bibliotheek Kennemerland in Haarlem. Kijk, wat ik ook eigenlijk in kaart probeer te brengen, hè, hoe word je als niet-Maron zijnde wel adviseur voor een organisatie die zich bezighoudt met de belangen van Marons? Ja, ik zet graag wat op papier. Als ik iets denk of iets vind, dan zet ik wat op papier en dat leg ik mensen voor. En kennelijk appreciëren de mensen dat en vragen zij me nog eens van, God, zou je samen met ons over iets willen nadenken? En dat doe ik graag, vooral ook als het om de Marons gaat en ook de inheemse zou ik doen. Maar ik ben nu echt een beetje toegespitst op dat Maron-vraagstuk. Kijk, je hebt daar 9 jaar gewoond, hè, in Suriname. Daar is iets gebeurd bij. Je zegt van, hé, ik heb gezien wat er met de inheemse daar gebeurde en dergelijke. Wat is nou datgene wat je zo heeft aangegrepen? Nou ja, kijk, ik heb het in Suriname erg goed gehad. En je bent jong, dus je denkt aan brommers en meisjes en, en dat soort dingen. Maar op een gegeven moment ga je toch nadenken van, wat deden we eigenlijk in Suriname? En hoe deden we dat? En had je de haves en de have-nots? En dat heb je nu nog steeds. Dus de kloof is niet minder geworden, de kloof is misschien groter geworden. Ik wil het nu niet over politiek hebben, maar gewoon een constatering dat dat zo is. En we zouden eigenlijk iedereen die een steentje kan bijdragen om daar die kloof wat kleiner te maken of nieuwe ideeën, zou je dat moeten aangrijpen. En ik denk dat de wet, voldoende in zich heeft als je het aangrijpt en ook goed uitzet. Dus dat je de binnenlanden weer in beeld kan brengen.
Hè, misschien moet ik het een beetje vertalen voor bijvoorbeeld de Surinamers hier in Nederland. Stel dus dat je dat gelijk zet als een provincie, hè, dus dat de Marons een soort van provincierechten hebben. Dan moet de centrale overheid met de provincie praten, lees de Marongroepen. De provincies moeten met de gemeente praten, noem de BES of de LOS. Zo is de Maron-gemeenschap zit in elkaar. En ik denk dat je dan een beetje een beeld krijgt van, hé, daar zijn echt kansen. Zijn daar. Ja, dus wat ik ook vooral bij jou proef is van je hebt gewoon hart voor mensen die misschien wat vaker benadeeld zijn. En dat je denkt van hé, we moeten iets doen om wat meer te krijgen wat ons toekomt. Ja, ik zal een klein voorbeeld geven. Ik was, ik denk 10 jaar geleden, was ik naar de Quinty Marons gegaan. En dan ging je met een reisgezelschap, ga je daar naartoe. En dan heb je de bootsman, iedereen kent hem, Coriaal, buitenboordmotor. S'avonds zaten we een biertje met elkaar te drinken. En toen zei ik tegen hem, ik zeg, hoe lang gaat zo'n motor mee? Ja, hij zegt 5 jaar of zo en dit en dat. Ik zeg, maar kan je genoeg aan de kant zetten om na die 5 jaar een nieuwe motor te kopen? Ik zeg, want als je dat niet doet, is er straks een andere bootsman en in Navrokomorro. Dus dat soort dingen. Dus toen zei ik van, nou, ik wil je helpen om met de mensen te praten. Maar goed, dat is ingewikkeld natuurlijk. Maar even om aan te geven dat je moet in je eigen situatie ook kijken waar liggen die kansen, maar het moet ook kunnen. Dus ik heb makkelijk praten om geld apart te zetten voor een motor. Maar het is ook maar een voorbeeld om te kijken van waar ga je naartoe en heb je een plan en heb je een visie. En ik denk in ieder geval dus dat de Grand Mans wel met hun staf, ik noem het even staf, met hun kapiteins en zo moeten gaan praten en gaan kijken van hoe kunnen we dit voor de groep, maar ook samen met de andere groepen voorwaarts. Oké, dus als ik je goed heb begrepen, is wat je bedoelt met het verhaal qua moraal, is van hey, je ziet het een en ander gebeuren. Je hebt gezien van hey, daar heb ik ideeën bij om ervoor te zorgen dat het misschien wat effectiever of wat efficiënter kan zijn. En ik lever graag mijn bijdrage. Ja, dat is mooi samengevat. Mooi samengevat. En als we het dan gaan hebben, hè, want met name de nieuwe raamwet, hè, die willen jullie bij het symposium van 10 oktober willen jullie gaan behandelen. Wat is uiteindelijk het doel van die dag met dit onderwerp? Nou, wij hebben gemerkt dat er categorieën zijn. We hebben gemerkt in Suriname, maar ook hier. Ik was in februari in Suriname, heel februari en begin maart. En ik heb met veel mensen gesproken. Het blijkt dus dat een heleboel mensen überhaupt niet weten dat er zoiets in concept ligt. Die categorie heb je. Dus die mensen zou je erbij moeten betrekken. Van god, jullie denken nog in de zin van de contracten die er inderdaad zijn, de traktaten die zijn afgesloten, de verdragen. Maar die zijn nu helemaal in internationale wetgeving zijn omgezet. En we zitten nu een stap verder. Dus die mensen moet je erbij betrekken. Dan heb je de mensen die wel weten dat die wet er is. En die geven aan van nou, regel onze rechten nou gisteren in plaats van morgen. En ik merk ook wel dus dat de mensen dat wel willen, maar niet precies weten wat voor werk er dan bij hun als individu, dan wel de groep, nog zit. En wij willen gewoon met een deskundige, dat ze precies weet wat er in de wet staat en waarom dat zo geformuleerd is. En we willen meenemen van, als die afgetikt wordt, wat moet er dan nog geformuleerd worden, vastgesteld worden. En daar zit een grote taak in mijn ogen bij traditioneel gezag. Is die sterk genoeg nu? Moet het misschien wat innovatie hebben? Maar goed, daar ga ik niet over. Ik ben eigenlijk alleen maar de persoon die de boodschap wil overbrengen en eventueel wil helpen van... Laten we die wet analyseren. Laten we kijken waar de werkzaamheden zitten en wat nog uitgezocht moet worden. En laten we daar morgen mee beginnen. Maar is het doel van het symposium dan om mensen wakker te schudden of ook om ze een bijdrage te vragen van wat vinden jullie hiervan, wat moet er worden meegenomen bij dat wetvoorstel? Nou ja, in ieder geval informeren. De wet is er. Wat houdt de wet in? Dat weet die jurist als geen ander.
En we hebben ook nog een panel. Die hebben zo hun eigen deskundigheid. Dus dat is een insteek die zij pakken. Bijvoorbeeld als voorbeeld Guno Jones. Die is pas professor geworden aan de UvA. Die is ook in het panel. En die kijkt er waarschijnlijk anders tegenaan als een Ronald Dijkman die er ook in zit. En zo proberen we met een panel nog eens echt goed neer te zetten van wat zegt de jurist, zijn we het ermee eens, hebben we kanttekeningen. En dan horen we graag van de mensen in de zaal wat ze ervan vinden. En alles wat ze vinden, daar zijn we erg benieuwd naar. En wat wordt er dan uiteindelijk mee gedaan als dat in kaart wordt gebracht? Ja, dat is natuurlijk een moeilijke. Dan zou je dus wel moeten kijken hoeveel draagvlak is er voor de wet, 1. Maar 2 ook, hoeveel draagvlak is er dat bijvoorbeeld een stichting Mayong met Mariska de Jong en misschien nog wat anderen, hoeveel ruimte wordt hun geboden om samen met de Maron-groepen te gaan formuleren wat er allemaal moet gebeuren. Dus ja, dat weet ik nog niet precies hoe dat gaat vormgeven. Dus eventjes van hoeveel ruimte is er, hoeveel ruimte krijgt iedereen. En ja, daar moeten we het mee doen. En die stichting Mayong, wat doen zij precies in Nederland? Ja. Eigenlijk moet Mariska het vertellen, maar ik kan natuurlijk wel vertellen. Mariska de Jong die is bezig om de rituelen en de gebruiken van de Marons vast te leggen. Er zijn al 2 rituelen vastgelegd bij Kien. Dat is een Nederlandse organisatie die rituelen of immaterieel erfgoed, moet ik zeggen, vastlegt. Zodat iedereen weet, wat is dat precies? En dan kunnen mensen nog dingen aankoppelen, verbeteren, innoveren. Maar het is dan wel goed dus dat het uit die moffelgarantie komt, dat het op papier komt. Want uiteindelijk gaan we toch niet kunnen voorkomen dat we van het mondelinge naar het schriftelijke gaan. Al is het deze wet, die zegt straks ook, wat is jullie gebied? Nou, dan kan je niet zeggen van schrijf maar even op dat. Nee, dan moet je met een document komen. Nou. Oké, dus nu weten we waar de stichting voor staat en wat het doel is. Jullie gaan ook naar Brussel. Is dat ook vanuit dezelfde stichting? Ja, dezelfde stichting met nog wat andere mensen in samenwerking. En dan gaan we daar bij de Surinaamse ambassade en ook de ambassadeur. Als het goed is, is die er ook bij, komt die ook. Die opent en dan gaan we dus eigenlijk hetzelfde programma doen, alleen voor een andere gemeenschap, de Surinaamse gemeenschap in Brussel. En die zal misschien net even een andere kijk hebben als de Amsterdamse dan wel de Surinaamse Surinamers. En ik wil het goed begrijpen. Dus jullie zijn dan strakjes in Haarlem en daarna in Brussel aan de slag gegaan met het symposium om de Surinamers te betrekken. Van oké, jongens, dit is het nieuwe voorstel of dit gaat er zeer waarschijnlijk komen. Wat vinden jullie ervan? Dan verzamelen jullie dat. Maar Brussel zit natuurlijk ook heel dicht bij de Europese Unie, zo niet de Europese hoofdstad. Ik kan me ook voorstellen dat er misschien een lobby zal plaatsvinden richting Europa. Nou, die lobby is er al geweest en dan moet ik dan even de credits geven aan Samaka Marons. Zij hebben eigenlijk bij de EU hebben ze ook neergelegd van god jongens, wij hebben rechten, alleen die rechten zijn nog niet vastgelegd in Suriname. En toen hebben ze dat ook nog voorgelegd aan het Amerikaans gerechtshof. En die heeft een uitspraak gedaan, daarom is deze wet er, denk ik ook, is een van de aanleidingen. Dus dat het in de Surinaamse grondwet vastgelegd moet worden dat de inheemse en de tribale volken, lees Maron, roepen dat ze recht hebben en dat die vastgelegd moeten worden. Dus er is al lobby geweest, alleen de kunst is nu om die stappen die we besproken hebben, maar niet alleen dat, het moet nog in administratieve systemen opgenomen worden. Als er in EU eens iemand zijn vinger opsteekt dat het gaat over Suriname, dan is daar nu in één keer toch een wat andere situatie. Hè? Dus dat je in ieder geval met de rechten van de inheemse en Marons rekening moet houden. Dan moet je op zijn minst met ze praten, anders weet je het niet. Hè? Dus als er van EU of van Nederland wat naar Suriname gaat, kan ik me voorstellen dat als deze wet is afgetikt, dat dan uiteindelijk de Marons niet na een beslissing aan tafel geroepen worden, maar daarvoor.
Nou, vooral, want dat zou dan mijn volgende vraag zijn. Hoe komt het uiteindelijk daar? Ehm, In Suriname wel te in verstaan. Suriname. Nou ja, kijk, als deze wet door de assemblee afgetikt wordt, dan hebben de politieke partijen natuurlijk ook al aangegeven. Nou, kijk, ik heb hier, als ik even mag laten zien, dit is dus de wet met al amendementen. Hè? En dus de assemblee heeft er al eens een keer over gesproken. Dus laten we even voor het gemak aannemen dat in grote lijnen deze wet doorgaat. Dan moeten de politieke partijen natuurlijk ook, ja, zeg maar even, dat in hun verkiezingsprogramma's bijvoorbeeld, hoe gaan ze ermee om? En ik zou dan ook zeggen, wat heb je er al in? Hè? Het ligt er. Maar ja, ze zullen natuurlijk zeggen, wie is die vervelende Jane Sanchez? Hè? Dus, Ik snap je, oké. Maar als ABOP luistert, denk je van, hé, ik heb gesproken. nee, maar dus de politieke partijen die moeten ook nadenken van als zij over de ontwikkeling van Suriname gaan praten of over de grondstoffen en zo, dat is hier ook in opgenomen. Zeg maar even wie er allemaal bij betrokken moeten worden. Dus ik kan me voorstellen dat ze daar ook als politieke partij een plan voor hebben. En zijn er nou dingen die jullie vanuit de stichting al uit het raam, of, ja toch, uit het voorstel dan, zullen we zeggen. Zijn er dingen die jullie hebben gezien waarvan jullie vinden dat die op de symposia extra aandacht moeten krijgen? Nou, eigenlijk wat ik net zei. Dus eerst, ik hoop dat zoveel mogelijk mensen weten, de wet is er. Dat we inzicht krijgen over hoeveel tijd zou dat redelijkerwijs afgetikt kunnen worden. Zodat de Maron-groepen ook weten hoeveel tijd hebben we. En om er klaar voor te zijn. Dus we zijn al heel blij als de mensen de wet kennis ervan genomen hebben dat de wet er is. Erover hebben kunnen praten, want ze kunnen natuurlijk ook zo hun reactie erop geven. En kijk, de jurist die zit erbij, dus die hoort natuurlijk ook van, hé, wat hoor ik nou, hebben we dat meegenomen, moet dat misschien nog eens een keer in de week gelegd worden. En dus ik denk dat na die 10-10, de tweede Maron Symposium, dat ja, zeg maar even al een stapje verder is. En we gaan langzaam maar zeker richting het einde van deze aflevering. Zijn er nog dingen waarvan je vindt van, hé, die wil ik absoluut nog even benoemd hebben voordat we gaan afsluiten? Nou ja, goed, iedereen kan zich aanmelden. We hebben in Haarlem hebben we 200 plekken. En in Brussel hebben we 100 plekken. En als de mensen zeggen van nou, daar wil ik bij zijn, dan moeten we wel rekening houden met die plekken. Dus ik zou zeggen van stuur me een e-mail. En dan kan ik kijken of we al aan de 200 zitten, dan wel de 100. En dan kan ik de mensen zeg maar even informeren of er wel of geen plek is. Mag ik me, ja? Mijn e-mail is jinsanchez@planet.nl. En we willen natuurlijk ook weten hoe schrijven en plannen, of spellen we het precies? Ja. Jin is G-I-N en Sanchez is S-A-N-C-H-E-S @planet.nl. Oké. En je gaf net aan, als men je mailt, dan kan je dus informeren. Er is dus niet een soort aanmeldpagina op de website of iets dergelijks? Nou, we zijn nu bezig. Vandaag komt de flyer af, dus jammer dat ik die niet heb. Wat ik kan doen is dat ik jullie alvast de flyer, als die klaar is, opstuur. We hebben wel een save the date gestuurd, maar we moeten nu in kaart brengen wie komt er en hoeveel plekken hebben we nog. Nee, stuur ons zeker de uitnodiging. We kunnen altijd kijken wat we kunnen doen. Ik ben natuurlijk ook nog even benieuwd naar jou als persoon. Je zegt van, vandaag vertegenwoordig jij de Marons. Hè? Tenminste, je mag het ook aanpassen als je denkt van, nou, ik voel me niet helemaal prettig bij die bewoording. Wat maakt de Maron-cultuur voor jou persoonlijk zo mooi? Nou, wat ik mooi vind, maar dat ben ik later pas achtergekomen, is dat, zeg maar even na de afschaffing van de slavernij, zijn de Marons eigenlijk min of meer in hun leefgebieden en met hun cultuur en zo een beetje apart gebleven. Ik wil niet zeggen, maar parallel liep het met de ontwikkeling in Paramaribo. En er zijn soms even raakvlakken met elkaar. En dat vind ik zo mooi. Ze hebben een eigen taal. Nou ja, goed, Boekelman, Ronald zit hier en die weet er veel meer van. Dus daar ga ik niks over zeggen. Boekelman gaat komen volgende week.
Ja, maar dus ze hebben een eigen cultuur, ze hebben een eigen taal, ze hebben een hele ingewikkelde structuur en daarom noemen ze het ook nog wel eens chiefdommen. Zo nog één keer, hè? Daarom noemen ze het ook wel eens chiefdommen, omdat ze echt een structuur hebben en een hiërarchische structuur, traditioneel gezag. Oké, misschien ga ik meneer Boekelman vragen of hij er meer over kan vertellen. Hey, Jane, mag ik je zeer erkentelijk zijn en bedanken voor je bijdrage van vandaag. En laat ons vooral weten voor het symposium. Mag ook van Brussel, hè? We kunnen kijken of we met Cultura TV naar België kunnen gaan. De baas zit hier. Dus, maar hou ons op de hoogte, dan gaan we kijken of we er misschien iets mee kunnen. Ga ik zeker doen. En dat zou Mariska de Jong ook erg leuk vinden als jullie aanwezig zijn. En heel veel succes. Een heel mooi symposium gewend. En ik hoop dat jullie een hele vruchtbare manifestatie kunnen hebben van wat daar samen gaat komen die dag. En wees welkom om daar hier een keer over te vertellen hoe het geweest is. Want ik neem aan dat men dat ook gaat willen weten. Ja, nou dankjewel. Ook luisteraars hartelijk bedankt en wellicht tot ziens. En mail me als je erbij wilt zijn. Kijken we even of er plek is. JinSanchez@planet.nl. Jin met een G, Sanchez met CH en een S op het eind. Lieve mensen, Cultura TV aflevering 2 is een feit. Het is hartstikke leuk hier. We blijven Tori praten met elkaar. De volgende staat alweer klaar. We gaan nu alvast aan de slag om ook voor volgende week weer een nieuwe, mooie, soepele en ook vooral spannende aflevering voor je te maken. Blijf kijken naar Tori Taki op Cultura TV.